één. Mijn hemd is wit. Met een vlek. En net te kort. Mijn broek viel te wijd. Voor de rest, best net. Waarom vertoont toch een veeg verf op mijn reet? Mijn lijf is iets te ongewassen. Ik vind het wel fijn en zij vindt het niet erg. Het is voor anderen dat ik de hoeren doe straat. Waar ik ga in het huis of een rug dat dienst doet als kantoor als ik wacht op de bus. Voor wanneer ik niet weet hoe het loopt en waar ik dan slaap. Zie mij als een permanent autonome zone, dodend door rook. Een vat vol graanwater, gist en mogelijkheid. Een arthouse bioscoop in een uitgewoond pand in een achterstandswijk. Waar je de mooiste films kunt zien. Waar verder niemand naar kijkt. Soms heb ik heimwee naar draaischijven, de telefoons van Bakeliet. Naar helden die roken en toch heel hard rennen en dat zonder te hijgen. Heimwee naar met een pen schrijven. En zo oud ben ik toch niet. Soms mis ik wisselgeld en loketisten. Niet dat die altijd alles wisten, maar telefonisten weten meestal niks wat ik wil weten. Sterker, vaak weet ik veel beter dan zij hoe het zit. En over roken gesproken, ik ben al heel lang gestopt en dan mis ik zelf alleen niet, maar wel dat het mocht in de kroeg of de trein. Ik bedoel, je betaalt toch of niet? Hey, ik wil niet zeggen dat alles beter was, maar een gast als ik werd toen hij op zijn 8e niet opjot met klooien gewoon onder de koude douche geworden. Dat was oud. Dat was toen heel normaal. En terecht. Want ik was vroeger veel erger. Zal ik de microfoon erbij pakken als hij er toch staat? Dan kan ik zachter. Zeeën van warmte en zacht. Het water klotst heet in de pijpen, buiten de regen. Vlij me tegen die droom van je lijf en drijf weg in ons bed. Geen morgen, verleden of zelfs maar vandaag. Alleen duinen van huid en liedjes van licht. En die spin op het plafond die wat lijkt te bewegen, blijkt een vlek. Die niet verder gaat dan is. En ik zink dieper door, zwem in die hitte van vlees over vlees onder dons in een gat in de dag, en die is van ons. Dan plots zijn er geen golven, de zee is verdwenen, alleen nog maar stralen wij, zij, de zon. Sla me voor mijn kop en vlieg tegen de muren op. Ga, stop, sta op, maak een meubelstuk kapot. Zit vast, laat los, mijn leven is zo saai en toch blijft het altijd chaos. Ik zie niet ver vooruit. Voet achter, voet voor, rollen over, draai door. Bloed bruist, bloed eruit uit mijn ogen als ik huil. Bloed kruipt, zaad sluipt, wat ik niet opkom. Raad ik uit, toch op de kop, schijnt toch uit. Geef de geest, schreeuw het uit, ieder niet. Elk geluid, alle regen, alle modder, elke zegening of zonde, hier, daar, boven, onder, dan, toen, eerder, later, raas het rond en zie de aarde draaien binnen in mij, als een carousel op hol, ik ben de zweep, maar ook de tol, ik heb geen idee waarheen ik rol. Graafkuilen, gaten, gangen, graven als ratten, wormen, slangen, zwemmen als kwallen, octopussen, vissen, flitsen, pluksen, tussen, vlieg als mussen, met de havik, vlieg als vlieg en zwaluw samen, laat je vallen als een teken, spuug vuur als een draak. Overlos me gerust, maar verlicht me niet. Ik wil het leven niet begrijpen. Maar zachtjes duinen op de zon. Kopje onder, niet verdrinken. Want ik weet wat in de diepte woont en daar hoef ik niet te zijn. Als ik maar slim genoeg ben om te zwemmen, vind ik Tom wel fijn. Dankjewel.